Heb je de VVO, het is al 40 jaar geleden, dames en heren. Ja. Oude VVO, dat is veel harder, jongens. Ja. Ik test jou ook echt. Mooie schoenen hebben we Het lijkt je net alsof het gisteren was. Wat dan? Vat violin de middelbare school. Ga je ook met de foto? Nee, vat violin. Baby's uit Adrent heeft sowieso 3-0 achterstand. Alleen Henk van der Kamp is er zelf gebleven. Dat is Schoof lijkt mij een heldere man. Die goed de zaak is, wil ze stom dronken. Elke dag maar weer. Ik heb Afrikum en nog Afrikum. Afrikum bier, Afrikum whisky. Afrikum whisky en klein biertje. Dames vallen nog bij hem. Dames vallen nog bij hem. Zijn er overigens meisjes zien kieskeurig. Ze liggen met een necrofiel in bed. Ja.